Ja, welkom op deze vrete trekkende bij de eerste metervreet van het jaar. Ik hoop dat het alles goed gaat. Er was deze week een soort praat over deze reclame. Uit ondervinding weten we dat op een dag als deze een sterke samen terugscoren kan. Ja, er wat van alles hoe zijn, ik minder leuke dingen. Maar is dit nou meer voor het imago van het bedrijf of juist geniaal? We praten erover met de haatrolspeler Halbe Algera en reclameman Gerben Okkinga. En zij is 8. Zij is 23 en hij is 27. En alle waren ze deze week wereldkampioen in dezelfde sport. En zet een paar mensen op tafel, smiet er wat wien in en het broest van de ideeën voor de culturele haardsteden. De vorige keer dat ik aan deze tafel zat, vloog hij spontaan in brand. Ja, toen ziet er nog geen wien in, maar let er dus wel. Nou, wij dachten, als de provincie het net doet, dan doet us Duke het wel. En zij vregen er ook de help van Jimin en ze het de help van Huub Maus. En de minuut is aan ze voor Care for Gambia. Dus ik mijn microfoontje even rug zetten. Goeie heren, aan tafel, de liedstafel, de dames en de heer. Vrete tredje, hè Jode, wat mooi? Nee. Net benauwd? Nee, tot nood is het mooi daar. Ja, dan? Nee, ik ben niet zo bijgelovig. Nee. Maus, je kort is stoor, hè? Ja. Charlie. Deze uitzending moet ook nog goed komen. Hè? Ja, maar ben je wel redelijk optimistisch nog als dat gebeurt? Ik heb het overleefd. Ja. Maar je hebt er een heel stuk hoe skreun. Ja, zeker. 17 jaar, dat is ook niet niks. Hè? Ik was er zeer aan gehecht. En, ik heb even zitten huilen zelfs. Dat, Ja? Ja. Ja, je hebt er een heel stuk op je weblog skreun, want je hoorde de zaken goed in de gaten. Maar je zei ze vooral de keus, maar je docht dus echt persoonlijke dingen. Krijg je daar een reactie op zoiets als een kot? Ja, ik stond bij Albert Heijn en daar werd ik gecondoleerd. Dus zo gaat dat. Ja, hè? Ja, daar moet ik even aan wennen, want je bent toch eigenlijk net als televisie in een publiek domein dingen aan het zeggen die van jezelf zijn. En dat doe ik dan weer, maar goed, zo gaan die dingen. Ja, elke niet mooi weten dat jou goelen om een kot. Ja. Oké. Ja, nou ja, goed. Ik hoop dat het beter gaat dit weekend. Want Jim hebben dwaande west met de culturele haardsteden. Er zijn een paar mooie ideeën uitkwamen. En daar zitten we aan. Dan we beginnen met Carglass. Want dat heerste toch wel het nice. Op Twitter bruts de heel los nadat de nijste Carglass reclame voor het eerste zien op de landelijke televisie. De Friese monteur Halbe Algera is de haatrolspeler. En op dit stuit denk ik een van de meest besprutste Friezen. Ja, mooi Halbe. Mooi dat is de beste. Hij is een soort hoe die hinnen kregen. Ik zei het al. Want snuit de midden, wie is nog gewoon Halbe, Utrecht, Carglass, monteur, niks van de hoorn. En dan komt de reclame ervoor. En dan barst het dus los op Twitter. Ik heb even een paar zaken die ze die skreun. Ik even op dit. Leuk. Ten eerste moest het bij een paar mensen deel. Dus dat wil vrij grof. Ja. En dat zei bijvoorbeeld Dennis Mons. Waarom klinkt Carglass monteur besopen in de reclame? En Leontien P. zei, Carglass spot op tv in het Fries. Nu stelp ik het bloed dat uit mijn polsen gutst. Ja, dat mag ik. Ik vind het heftig, hè? Dus is het gewoon zo laten luisteren. Nou, die heb ik wel gelezen, ja. Ja, is die gelezen? Ja, want ik snap het niet echt. Nou, ik denk dat ze zelf nog bezocht te plegen. Dus, dat is dus die ik zat niet in bij en daar weer nog een aanvulling bij, maar die wist ik net, die weet ik zo niet meer. Maar daar ben wel een paar extreem die ertussen zitten. En ik ken er net zo vol uit. Dat look maar dan heeft het wel in de gaten houden op Twitter. Dus. Ik heb elke dag alleen op Twitter jongen. En man niet toen wie het leuk. Eerst wie het Fries, wie trending. Dus ik was zitten. Nou, dit is mooi dat de reclame toch Friesland even trending maakt. En ja, dan leest de reacties voor. Ik ben heel soort negatief in de West. Maar de positieve vind ik veel leuker om te lezen. Die moest onthouden. Ja. Ik zoek ze al hier bewaren, maar er wien te vol bij. Dus dat is net leuk. Ik denk dat het handig is voor de mensen die het deze week net voor de televisie zitten hebben om even te zien waar het om kan. Nou, Joost Jurgen, in de eerste nog geen als de 81. Maar uit ondervinding weten we dat op een dag als deze een sterke samen terugscoren kan. Geen enkele hars hecht beter dan een HPX-treien van Carglass. Hij is weer krek zo sterk als de nije. En je bent goed verzekeren, dus het kost je heel veel niet. Voorkom terugscoren van de sterke. Ja, dus juist nou waarom, hij is denk ik wel vaker zien. Ja.
Je zou dus in die Dennis Mons, waarom klinkt Carglass monteur besopen in de reclame? Nou, jij en ik praten in het Fries. Dit klinkt net erg goed, die lezen zin of wel. Wist het ermee eens? Zo hoeft dat toch nooit zijn, hè? Ik heb het al zijn en ik heb het, ik denk die daar wel 20 keer zijn. En dit weer de beste, dus ik denk dat ik wel zo echt zo klink. Ja? Maar kist dat nog eens een keer, waarom zei je de laatste zin? Voorkomt troskwoorden. Nou, dat, ik vind het gewoon net zo'n makkelijke zin. Nee, het is net, dan is het steeds een keer bekijken, maar ik zei ze even wat jongens. Dat zou kennen, maar dat komt net echt goed uit op een reclame, denk ik. Maar uiteindelijk, als het dan waarom just, ben je toch wel blij als het dien is? Ja, ik vind het een mooi filmpje en ik ben er wel trots op. En ja, dat het zo vol besprutsen is, dat vind ik alleen maar mooi. Ja, enkel is het negatief? Ja, nou, de meesten zijn negatief, maar ik zelf alleen nog maar positieve reacties gewoon. Dus dat vind ik wel mooi. Dan zit er net iemand in die zegt van, dat is de kutspot in of zo. Dat, ja, mensen die zeggen wel de positieve dingen, maar ja, dat wist wel het meer nog net. Ja. Gerben Okking, je hebt een reclamebureau. En je hebt die reclame action. Ik belde je op, ik zei, wat vind je ervan? Nou, je zijn eigenlijk verschrikkelijk. Ik vind het net goed. Ik vind het min. Nee. Nou, lees dat eens uit. Inderdaad, ik zou even nou dit hier op bepaalde fronten wel wat beter kent. Of in ieder geval oors. Ik denk als het vanuit het merk just, wat ze goed doen, is dat ze de eigen medewerkers als ambassadeur en ik als vertolker van het merk del zetten. Ik denk dat ze dat heel goed doen. Ik denk wat het probleem, wat de commotie een beetje om is toch het stereotype beeld van Friesland wat je schetst wordt. En ik denk dat een heel soort Friesen daarvan zeggen, nou ja, ze praat halve net, dat dacht ik dus ik. Ik dacht dat er net halve hieten. Oh. Ik dacht het is een model, hè, maar het een is acteur. Een acteur. Nou goed, het is op zich mooi dat het halve echt is. En de uitspraak, denk ik, nou ja, praat je echt zo? Zou dit echt in de dagelijkse spreektaal, ik zou zeggen. Nou, en ik denk, en met name, denk ik, met een heel soort reacties vanuit Friesland. Maar ik de rest van, ja, toch weer dat stereotype beeld van Friesland wat deel zetten wordt. Zo van, Friesland heeft een soort boeren en deze aardige monteur die gaat helemaal naar oude beeld zielt daar. Loekt daar 4 dagen vooruit, misschien kampeert een paar keer om de machine HPX3 hars deel te komen. Ja. Maar uiteindelijk werkt het wel. Wat is er nou mis mee? Dat stereotype beeld? Ja, wat is er mis mee? Nou, wat er mis mee is, ik denk dat de Friesen, ik doe het maar even niet in Fries, hè. Ja. De Friese inwoners, en dat is ook wel onderzocht, dat de inwoners van Friesland die het meest trots op hun eigen provincie. En wij willen denk ik graag dat die provincies op een oren manier naar boeten gebracht wordt. Dan alleen nog maar boerderijen. Hè. Ik denk de boeren zijn natuurlijk hartstikke belangrijk voor de economie van Friesland. Maar we zijn niet alle jaar in de boerderij, on het wetter. En we kunnen zielen en we kunnen hutrieden. Nou, ik denk, we kunnen wel iets meer in Friesland. Maar misschien is dat net zozeer het probleem van dit spotje van Carglass. Maar het is ook het probleem van hoe brengen we onze eigen kwaliteiten van Friesland onder het voetlicht. Dus valse schaamte, begrijp ik. Ja, misschien is dat wel. Je skam je een beetje, want dat zie ik wel een beetje. Het gevoel van die Tjen, die krommen zich. Ja. Tjen krommen. Ja. Kun je dat voorstellen? Ja, ja ik wil het dat. Van wat dan weer zo? Nou, nee, want van mij is het wel een heel normaal beeld. Ja, we komen net. Zo is dat extra. Het is een man opgepleerd van nou, ik zet nou mijn HP3 Xbox hier. Ik zit net zo dus nee, dat net. Maar ik bedoel, wij komen wel overal, zeg maar. En voor mij is het een heel normaal beeld dat we bij mensen thuis komen om de route te repareren. En ik hier toen nog net echt het idee van, nou, dit wordt echt heel stereotyp del zetten. En daar valt heel Nederland of heel Friesland overheen. Nee, dat idee hier ik net echt. Nee, en ik denk dat het uit de reclame eegpunt echt heel mooi is, want er is dan zelfs een parodie opkwam. Heeft hij al zien? Ja, ik zie ja. Ja, zullen we even een zien? Die heeft ik mooi maken. Goeie, ik ben Gerben van Autorutten. Mijn klant gaat weer eens te skiën. Donkool. Hij had weer zo'n crossen west en dan zit er weer een bast in de ruut. Nou binnen wij maar wat limo aan het prutsen om het weer een meidje. Zullen we weer niks worden. Elsen hier weer dat het wijsmiet niet oud is. Nou is hij vanzelfs net verzekerd in dit soort grappen. Dus krijgt er een rekening van €400 opstuurd. En daar kregen wij van Autorutten vol warme voeten van. We hebben een mooi wiefje achter de telefoon zitten. Je kunt haar bereiken op 0800 0406. Is er hem laat zien?
Ja, Ja? Ja, ik vind het wel een beetje een eer dat ze, naar aanleiding van het spotje wat werd ik inspelen, dat ze dan een paradigma uitzien. Maar wel een beetje om die de gek om te steken en het bedrijf, maar die spotsies. Ja, misschien wel, maar het is toch mooi dat mensen daar de moeite van nemen. Okay. Mooi. Ja, ik vind het alleen maar een compliment eigenlijk. Ja, want is dit nou geniaal? Wat Carglass dien het, of hebben ze maar wat dien en is het zo uitgaan? Nou, ik denk zeker net dat ze samen wat dingen hebben. Ze hebben er goed over nagedacht. En ik denk dat dit voor hun, ze had het nou uitpakt hè, en dat hier ze van tevoren ik net dacht. Ik denk dat ze hier maar de beste bedoelingen vanuit het midden van het loon het script kunnen hebben. En ik dacht, god, daar zit een mooie borkerij in Leeuwardenbroeken. Dat is een mooi decor. Maar dat het zo uitpakken, zo, dat denk ik net dat ze dat in de gaten hadden. Ik denk wel, als je puur naar het merk en de merkbekendheid en alle reacties, wat het dus doet en de centiet en de tijd iets dus krijgen en in programma's, het wie vermiddag nog op landelijke radio. Ja, ik denk dat het voor het merk wel goed is. Toen je dat blieb maar wees als reclameman? De doelstelling, ja, ik zou er wel blij mee wezen, maar ik heb me nog wel eens even achter de eer krabben van, hier misschien ik ietsje oors moeten. Okay. Want ietsje oors ken het. Ik ga je bellen om te vragen of je wat hoe ze voelen en je zei, ja, dat wil ik wel, want ik baal wel wat van die stereotyperingen, want dat ken ik heel oors, maar het Friesk. En daar heb je 3 voorbeelden van en daar hebben wij een compilatie van maken. Voor haar niet van je hoorden, net van je hoorden, een soort van je hoorden, een beetje van je hoorden, voor een tuut. Zeg, Friesman, kunnen we het ijs op of hoe zitten? Wel, de eerste jaar had amper verder uit kwalijk wat in. Nee, volgens mij kind net. Wat zegt hij nou, man? Het kind net. Ja, top. Wiebe, voor mij geen vlees. Oh, nou, ik dacht, jij kunt wel een vleesbierbotten gebruiken. Bijvoorbeeld door wat geld opzij te zetten op onze spaarrekening. En dan krijg jij een beste rente. En je kan er gewoon mee pinnen. Ja, dit is toch echt stereotyp? Een oud pleats met boerenkool en zo'n hele lelijke landelijke keuken. Ja. Nou, maar dat is wel goed? Dat beeld, dat denk ik dat hetzelfde ik wel een beetje oproept als de commercie we het nou over hebben. Ik denk wel wat de bank in dit geval dienen het is zocht naar een combinatie. Doelstelling wie denk ik daarna is bekend, ik met name boeten de provincie. Een eigenzinnige bank, maar een eigenzinnige presentators is maar. Dus die combi klopt prima. Dan wie ik nog een spotje maar die... Dan weer het met wat lopen. Ja. En werd hij maar een helikopter ophellen wordt. Nou, ik denk, weet je, dan look je het correct wat oer de top hinnen. En dan wordt het uiteindelijk wat humoristisch. Ik denk dat het dan wel kan. Ja. Nou, hetzelfde is mooi die commercial van al 11, 12 jaar lien. Van het kan net. Ja. Dus als je nou boet naar de provincie komen. En ze komen uit Friesland en zeggen van, oh, het kan net. Dus dat leeft nog steeds. Ik denk dat is ik op een bepaalde... manier, maar humor is dat bracht. Ja. Nou, er is een heel soort te zijn. Was er je verder in het toneel of acteren? Nou ja, als we eens een keer een spotje opnemen willen, dan is er wel bij mij een klapje. Ja, toneelspelen, hè? Dat ze hij dacht als een acteur is, dus dat is een compliment. Dan ga ik het toch wel ergens goed in. Alsjeblieft. Ja. Finale wordt Maus. Hoe minder de reclame, dit gaat over het Fries. Ik vind het een uitstekende reclame. Ik kijk graag naar Friese reclames, omdat ze zo lullig zijn. En dat is een kwaliteit van een reclame. Een goede reclame is een lullige reclame. En dat is bedoeld of onbedoeld, is dat hier gelukt. Dus waarom is dat nou erg? Voor iedereen, het Fries is het voor erg. iedereen heel soort. Alleen nog, ik denk dat de Friesen een beetje in hun head vielen van... hier wat oorskint. Nou, we gaan even naar je wonnen succesnummer in Friesland. Want we zitten haar over line dance. En het beeld dat ik daarvan heb... Dat is een peer van die, krijg wat te dikke Amerikanen met cowboylezers on en een hoed. En die dan maar de tomsa in de riem zitten. En dan al hier op een linie diezelfde bewegingen maken. Maar line dance is volle meer dan dat. En het blijkt dat Friesen er heel goed in binnen. Want on die lietse tafel daar zitten 3 Friese line dancers die het wereldkampioen waren. Chantal, dat wist al heel leuk in dat, maar dat wiet omcirkelde. Ja. En inderdaad, je herinnert maar wat trommel heen. Dit heeft helemaal niks met een lijn te maken. Nee, dit is showcase, is een ander onderdeel als wat de mensen gewend zijn. Ja. Ik zeg even Fadi. 3 keer een World Championship, 3 keer wereldkampioen winnen. Ja. Vertel eens, waar delen ze die dingen uit?
Want het lijkt alsof het een makje is. Ja, dat lijkt er wel op, maar moet wel hard voor werken. Ja, waar heeft u dit doen? Vorige week in Kalkar. Ja. Op het wereldkampioenschap. Nou, is dat uniek? Dat is zo traaien helst? Is dan heel goed? Nou, het komt niet vaak voor. Want we hebben nog wat beelden van mij als het onder Doensje bist. En voordat we dan een shirt, was het even uitlezen waarom ik denk dat het op een lijn is en waarom dat eigenlijk dus net zo is. Wat is het verschil? De mensen denken allemaal nog dat het teenhakstamp is en dat het nog echt de ouderwetse country is. Maar ik denk dat je het beter kan gaan vergelijken met een soort ballroom en lettendansen. Alleen, je hebt geen partner bij je. Nee, dus je moet alles zelf doen. Oké, zullen we nog even zien naar die mooie finale? Samen Anneke Douwen er nog bij. Ja. Maar het volkslied, ik zou haast het woonskip zeggen. Maar dat doet ze station zeker niet. Ja. Maar wie dit speciaal voor jou? Dat ze het Fries volkslied zongen? Ja, hebben we aangevraagd. Ze zeiden in eerste instantie van, moet wel met het Nederlandse volkslied. Dus in eerste instantie hebben ze wel gewoon het Nederlandse volkslied gedraaid. En op het moment dat ik gekroond werd, omdat ik mijn megastar heb gehaald, toen hebben ze het Friese volkslied opgezet. Wat is dat megastar? Het klinkt als een soort van megabots of zo. Wat is het woord? Het is het hoogste niveau wat te bereiken valt in line dance. Champions League. Voor voetballers. Ja, zoiets. Ja, daar wist ook niks van. Hey, nice. Famke, Naomi, 8 hier. Ze is er prachtig uit, Naomi. Heeft het koud? Nee. Heb je het koud? Nee. En die Nomke, Maurice. Want Jim en ik, wereldkampioen winnen. Ja, ik zou dus toch wereldkampioen winnen, maar dat best al heel vaak winnen. Maar dit weekend was je twaan. Hoe bist je ook wereldkampioen winnen? Vertel eens. Heel veel trainen. Ja? En Marien Omke? Doe je hem dat? Met je oom? Ja. En Maurice, hoe was dat dit weekend? Want beide wereldkampioen, maar net bij elkaar? Nou, je hebt in de danswereld meerdere bonden en ook meerdere disciplines. En zo heb je ook de kans om meerdere wereldtitels te halen op 1 WK. En wij dansen bij een andere bond. En zij doet een discipline dat wij pro-M doen, dat is prof-amateur. Waardoor je dus ook met je, dan oom, maar ook met je dansleraar dus mag dansen. En dat is prof? Ja. Ja, ik ben haar dansleraar en dan al een aantal jaar heb ik gedanst bij de profs. Ja, hey, wat vind je zo leuk erom om te doen zien, die lijn? Nou, ik vind alles eigenlijk wel leuk. Alles? Ja. Rondjes draaien, pirouettes, doe je hem dat ook? Ja? Oké. Hey, maar dat vind ik dus wel opmerkelijk. Er zijn 2 bonden. Doop is megastar, Doop is een superstar. Superstar. Ben je hem even goed? Hoe maakt dat zin, Chantal? Ja, het niveau is wel hetzelfde inderdaad. Maar dat is nog onderverdeeld in leeftijdscategorieën weer. Dus ben je van de 18 tot en met de 30, dan is het megastar. Zo heet dat bij ons. Ja. En boven de 30, dan wordt het Jewel. En boven de 40 heet het Regal. Dus je hebt weer verschillende leeftijdscategorieën. Maar daar werden toch in Arnhem, daar werden ze in Haas. Daar hebben we dus in Friesland hebben we 2 echt supergoeie line dancers. Hoe kan dat dat in Friesland zo groot is? Wist je dat maar eens? Nee, het is sowieso in het algemeen in Nederland. De Nederlandse dansers, ik denk dat het een sportmentaliteit is. Want er zijn veel meer Nederlanders die over de jaren ook wereldkampioen zijn geworden. En voor een klein landje sowieso als Nederland, maar dan Friesland, ja. Ik denk dat we hier gewoon ook die mentaliteit hebben om goed te kunnen presteren. Ja. Hey Naomi, was het nog even zien naar een paar beelden die het maken binnen bij een kampioenschap? Vind je dat leuk? Ja. Maurice, vertel eens. Dit is een polka. Dit is een van de disciplines van de 8 die we moeten doen. En dit is echt een... dit is een pirouette. Ja. Dit is een echte Amerikaanse stijldans. Ja, maar ik zie dan wel een hoed. Ja, dat is er nog van overgebleven. We hebben de hoed en de laarzen. Dat typeert dat het echt vanuit het country line weg is gekomen. Alleen over de jaren heen is het allemaal zo modern geworden, echt om ook de jeugd aan te trekken. Want als je een beetje met een Johnny Cash gaat draaien, dan vindt de jeugd dat helemaal niks. Dus we hebben allemaal moderne liedjes hebben erbij. De dansen worden ook moderner. En K3, doe je hem dat ook?
Nee. Nee? K3 nog net? De Wolomke net? Als we kinderdansen doen wel, maar daar moeten we niet in Amerika mee aankomen. Nee. Want je moet er echt naar Amerika thuis. Ja, over heel de wereld moet je eigenlijk. Zo. En zij heeft de ranking gewonnen. En die hebben we gewoon echt in Europa gehaald. Hè, de rankingspunten. Ja. Dus is dit jaar niet naar Amerika geweest, helaas. Oké, nog even kwart. De doel. Wat is die doel? Volgend jaar wereldkampioen worden in Megastar. En dan? Of Jim? Nou, de titel prolongeren. En lekker op reis, of net? Ja. En Jim zoekt nog wat voor uw shillet, hè? Ja. Nou, geef me steen. Nou, het is net een hele grote romte. Maar ik denk wel dat je hem dat redden kan. Een beetje improviseren. Ja, dat komt goed. Hou hem maar goed vast. I got a feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. A feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. A feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna Oké. be. Nou, mensen een groot applaus voor deze twee. Hartstikke mooi. Joeke, kom er even bij, want we zullen het over de culturele haardstad hebben. En het zou toch wel mooi zijn als ik even om tafels koos, want ook is de grote initiatief nemen, hè? Grut? Zo, hè? Ja, de culturele haardstad. We hebben er al een paar keer over gehoord. Ik heb al een paar keer in vergaderingen zijn. Dat is de laatste keer dat we er over praten zullen. Ja, daar is ik er ben niks er mee, helemaal kierenwiet van, die cultuur. Ik wil gewoon weten wat er in 2018 gebeurt. En waar ik dan maar bier en frun zit te drinken. En gezellig heb. Dus Jim hebben... Ja, daar heeft in ieder geval het planopname in. Want de provincie, die bedenkt een heel soort, kost een soort geld. En bij Nederland zijn we dat keer wij volle beter. Goedkoper, leuker. Zo'n mensen bij elkaar zet. Huub Maus is er een van. Je bent toch wel bekend als een grote criticaster van het cultuur. Je hebt flink kritiek op culturele haardstad, op de uitviering ervan vooral. Ja. En dan regelt Joeke, waarom doe je daar aan mij? Nou ja, je zegt het, je kunt op twee manieren ernaar kijken. Het culturele hoofdstad kun je tegen zijn. Daar is ook reden voor hoor. Er wordt bezuinigd en waarom. Maar ik denk dat het op zich best goed is. De provincie heeft heel veel geld hoor, dat weten heel veel mensen niet. Om dat geld in zo'n iets groots te stoppen en daar dan iets moois van te maken. Alleen je ziet dat die oenen er allemaal helemaal niks van bakken. En daar word ik dus echt heel boos over. Dus toen ik dat idee hoorde van laten we eens gewoon met een aantal mensen om de tafel zitten, een fles wijn erbij en kijken wat er eruit komt. Ja, prima, dat hadden ze al 2 jaar geleden moeten doen. Ja, het wie net echt één fles wien, hè? Nee, wie Hamsterweek. Ja, wie een Hamsterweek, dus dan komen we... Ja, dan maak je het opmuitje. Ja, dat is ik zo. Er is een filmpje van, maar ik wil eerst even van jou weten, hoe heeft er het oppakt? Want ja, dan mag toch zo'n mensen vinden die goed genoeg zijn en creatief genoeg zijn. Ja, je hebt ook dat zo'n netwerk, je bent bezig met programma's opnemen. Ik dacht van, nou, laat ik gewoon zo'n hele verschillende mensen die ik ken, op die ene of andere manier, omdat ik ze een keer interviewd heb, omdat ik daar een baan mee heb, die uitnodigen. Nou, en dat weer eigenlijk wel een hele mooie mix van heel verschillende mensen. Nou, dan heb ik ze vregen om te komen. En de helft wist wel dat het opnam waren en de helft wist dat net. Ik ben wel eens wat chaotisch, dus dacht ik, heb ik dat nou wel zijn? Oh shit. Maar goed, ze bleun ik al hier. En we hebben sowieso een hele mooie joen gehad. Oké, zullen we er even een compilatie zien ervan? Wij willen dus culturele hoofdstad van 2018 worden. Dat is iets, dat kunnen zullen niet beslissen. Daar hebben ze nog veel meer mensen voor nodig. Ik word allergisch als ik dat hoor. Mierskip al hoor. Ja, maar dan is het volgens mij echt geen Fries. Dus dat wordt... Ik wil hier al veilig en positief, Hanneke. Nee, maar dat wordt... Ik wil het niet eens zijn, maar ik ben het verdomme wel. Ja. Ja, in het echt. Ja, zo. Maar god, daar gaat het toch helemaal niet over. We zitten hier in Friesland. En waarom moet je het zijn om hier te zitten? Dat is toch idioot? Ja, verdorie. Ik wil niks van de culturele haardstad te maken. Ik bedoel, wij horen net al Henkelijk te wezen van Europa. We kunnen, als we dat toch, Gruts geweest, maar op zelfs bepalen we toch zelfs wanneer we doen.
Abe en Wien in de Zeil, Scootsesil. En vlag. En Doets en Kroes als Vlag. Harry. Ja, we zitten hier ook omdat we gewoon graag ermee aan de slag willen. Omdat we willen laten zien dat het er wel in zit. Dat het niet een onduidelijk verhaal moet zijn. Dat je dus gewoon antwoord moet geven op die vraag waar we mee begonnen. Wat gaan we dan doen? Moet eens kijken wat een mooi programma we al even zo bedacht hebben. Ja, nou, dat klonk in ieder geval heel gezellig wat je in de dien hebben. Maar concrete voorbeelden, laten we eens even zien. Wat ben de voorbeelden? Nou ja, dit is een beetje het resultaat van die jongen. Dat we hier met die Saam Meesken, hè, ik ga nog even nemen. Yvonne Blazer, Jan van Dijk, Daan weer erbij. Steven de Jong. Nou, zullen we even... Dan hing het maar ergens van de camera. Ja, daar kunnen we dat snel even dit is echt al een stuk goedkoper dan die methode bij de provincie. Hè? Gewoon een briefje. Ja, gewoon een briefje. Ja, precies. Ja. Dit is, nou, dat zijn dus... ja, gewoon woorden op die wij en ideeën die we hier. Toren van Babel. Toren van Babel zit erbij, die weer van Huub. En bijvoorbeeld het Sjerken, hè, dat Sjerken daarvan hier iets verder binnen honderden in Friesland. Nou, dat zit een heel soort steen leeg, gebeurt niks maar, kost een hoop geld. Kan je er net wat? Kan je er bijvoorbeeld net wat in organiseren? Nou, het weer eigenlijk, ik zou van ja, als er dan, het is ook helemaal net zin de culturele haatstijd, maar meer zo van, ik voor mijzelf dacht ik van ja, ik ken hoe altijd al, hoe zit te zeiken, hè, journalisten, toch dat ik graag, het is allemaal niks en dat weet ik niks en wat kost het te yield en een kritische benadering, dus die is dan wel onbekend. Maar ik denk van ja, je ken ik zelfs een keer zei ze van nou, laten we gewoon eens een keer wat dwanners zien wat er wat uitkomt. Ja. En misschien is het wel iets, wat ze wat maar willen. Nou, dan hebben we zelfs iets van nou, het is nog wel wat prematuur. We gaan na je weken weer zitten van nou, misschien kunnen we hier op verder en misschien kunnen we wel iets in 2013 van. Ja. Maar nou, jij daar een wutsezen een paar keer en dat jij ik heel vaak in de bijdrage die we al jaren doen hebben. Iets. Het ietsisme. Ik heb turfd, ik kwam op 24 keer iets. Oh. En dat is dus mijn probleem met die culturele haatstijd. Elke keer soort iets. We moeten iets doen. Maar wat is dat iets? Nou ja, en hoe kom je in wat, de mooie ik zeg wat. En dat lees ik dus iedere keer. Mensen gaan al die regeltjes uit Brussel zitten lezen. En die 40 vragen. Nou, dat doe je op een achtermiddag natuurlijk. Dat doet iedereen in Europa. Maar hier gaan ze dus. Wie zijn wij Friesen en wat zijn we zo bijzonder? Nou, dat moet je dus even vergeten. Maar je moet met elkaar gaan bedenken. Wat gaat daar gebeuren? Niet iets. En daar komen dat kwam nu in zo'n avond prachtige ideeën uit voort. En dit is maar een fractie. Wat 2 uur idee? Ik had meerdere ideeën. Ik had bijvoorbeeld Toren van Babel, maar dat was er moet iets groots komen natuurlijk. Een toren van alle talen in de wereld. Ik ga alleen maar eens in Leeuwarden kijken hoeveel talen er hier in Bilgaard of waar ook gesproken worden. Alle talen in de wereld waar iedereen in een soort achtbaan naar boven schiet. Al die talen hoort en ineens die absolute fascinatie of obsessie voor die Friese taal is kwijtgeraakt. Ja. En naar heel Europa kan. Zo gaan wij met taal om. Zo zouden we met taal om moeten gaan. Nou, dat lijkt me heel mooi. Wat ik ook, dat je naar 2000, naar 3000 gaat. En dat je dat op internet gaat bouwen. Dat je hier iets enorm virtueels voor de hele wereld laat zien. Kijk eens, dit kunnen we allemaal. En de komende mensen is er niks te zien. Niks te zien. Je kunt hier fantastische kerken, hele middeleeuwen kun je zien. Dan ga je een reis door de tijd, 1000 jaar terug. Terwijl je eigenlijk denkt in 3018. Ja, en ik zeg me nog steeds maar mijn maten ergens op een festivalterrein staan maar bij. Ja. Nou, dat met wie? Maar een pilsje erbij. Ja, dat mag. Nou, dat willen die Friesen. Ja, maar ik denk van wat er dan Barreseelsje. Ik denk van als Friesland culturele haatstaat werk ken, nou, dat blijkt uit een onderzoek dat Friesen dat best wel willen. Nou, dan binnen zoveel festivals, dus nevens mij hoop ik dan maandenlang bier drinken kenst bij een festivalterrein. Dus wees gerust, verheug je erop. Dat is toch, dat klinkt dan wel wat plat van het bier drinken, maar een heel soort mensen die snappen het net. Nee, maar ik denk dat wel iets is. Wat wij dus willen, dat je zei ze van, je willen een concreet plan hebben. En dat is heel moeilijk, want ze hebben al die regels, maar wij hebben lekker die regels net. Nou, dan was die mensen kan ik nog oproepen. Ja, want ik denk van mensen kunnen gewoon e-mailen naar Nete Vreed of naar Omroep Friesland. Dat komt er wel bij mij te lanen. Of op Twitter. Mensen kunnen mij gewoon volgen op mijn eigen naam. Joke Kroes, wat is het dan? Nou ja, dat weten mensen wel die twitteren. Huub heeft een blog. Ik zou zeggen, reageer. Anneke Dauma, die er ik bij wie, die heeft nog Facebook. Ik zei, gooi al die ideeën erin en waar wit. Ja. Toch? Hey Halbe, volgens mij heeft er dit volle beter als reclameman. Ik heb eventjes, als dan nou op de camera zit, er zit een tekst, is dat? Als dan nou eventjes als echte reclameman een oproepdwang is. Ik denk dat het wel leuk is. Begin maar. Vind je de scoren in de culturele haatstijd extra vervelend? Bel mij dan. Kom ik mooi mijn HPX3-hers bij jou del. Dan hebben wij in 2018 een fantastisch feest.
Mail of bel je naar Djoeke Kroes 06 45 51 12. Ja, die laatste hebben we er net bij. Ik denk dat gokken ze maar even. Hey, bedankt, jongens. Goed. Mooi. We beginnen naar de minuta. Want alle weken krijgen mensen bij u de kans om een minuutje aandacht te vragen voor een activiteit of evenement. En dit keer zit Nico Veldman in de spotlight. Ik zal gauw naar hem gaan. Ja, Nico, ik moet gauw naar je toe. Hier staan je prachtig mooi in de lampen. En ik geloof dat de minuut nog begint erin. Vertel eens, waar wil je aandacht voor? Ja, wij houden een sponsortocht naar Gambia. Wij gaan met 2 oude Mercedes'en van 30 jaar oud rijden we richting Gambia. Om aandacht te vragen voor de toestand die er heeft. Ik ben helemaal niet zielige mensen daar, ja, maar ze hebben helemaal geen middelen. Ze hebben helemaal geen middelen om daar een kraamkliniek te bouwen. En wij willen wat middelen inzamelen dat die mensen daar een beetje normaal leven herkennen. Ja, en jou willen dus dat mensen hem sponsoren. En dan geven die 2 oude auto's erin. Ja. Is dat het avontuur? Nou ja, dat ik wel een beetje voor uzelf natuurlijk. Hè? Ja, je vindt wel een reis betekent. Ja, natuurlijk. Maar het belangrijkste is de sponsoring natuurlijk. Hè? Het is een dikke 100.000 kilometer. En als je nou al je €5 de kilometer, iedereen een paar centen, dan hebben wij op het eind van de rit hebben wij krek geld genoeg. We hebben al zoveel geld dat we aan Parijs daar binnen. Dus we hebben een beginsje. Al je even, en je kan dus al je volgen. Wij elke dag komen we op Care for Gambia. Care for Gambia. En volgers. Oké. Nou, ja? krijg de tijd, ik gun het je. Oké, super. Ja, wil je nou ook een minuut zien om denken te vrij van wat dan ook? Mail naar Neet op vreed@omroepfriesland.nl. Ja, dan weer dit Neet in dit naaie hier voor de eerste keer. En dan ontnaaien Wieke Vreed. Nou mensen, bedankt hè.